Deze week in Lembourgeois met de Maastrichtse zakenman Benoît Wesley in Tel Aviv. De Maastrichtse zakenman Benoît Wesley komt als Jood regelmatig in Israël, zowel privé als zakelijk. In Tel Aviv praten we met hem over het Jodendom, de staat Israël en zijn band met zijn woonplaats Maastricht. Ja, we staan hier midden in Tel Aviv, een beetje het oude gedeelte, maar de wolkenkrabbers zie je ook. Dus de combinatie van oud en nieuw. Ja. Wat betekent Tel Aviv voor u? Want deeltelijk woont u ook hier, of in ieder geval hebt u nog een optrekje. Ja, wij wonen hier, laten we zeggen, we hebben hier een huis dicht bij de universiteit. We komen hier ook vaak, de familie van mijn vrouw komt uit deze buurt en ik heb mijn 2 zusjes hier wonen. Dus we hebben hier familie. Ja, hier is iedereen zo'n beetje Joods. Hè? Ja. Van de Een van de zonen woont hij niet ook hier? Een van de zonen? Ja, mijn zogenaamd jongste zoon, die is inmiddels ook 30 jaar. Ja. Die woont hier en die is bezig met een toeristische start-up. Wat is precies uw relatie met Israël? Dus u hebt een Joodse achtergrond. We kennen... Nee, ik heb geen Joodse achtergrond, dat heeft u. Want ik ben Joods. Okay. Kijk, iedereen, dat maken veel mensen een denkfout. Ja. Jezus Christus is als Jood gestorven. En eenmaal Joods, altijd Joods. Dus u bent van Joodse afkomst, ik ben Joods. Maar u bent geen Israëliër? Nee. Dat is Israëliër, moet je hier een pas hebben. En dat verschil wordt vaak niet gemaakt. Men denkt dat je als Jood ook Israëliër bent. En dat je als Joods volledig instemt met wat hier in dit land gebeurt. Dat is natuurlijk niet het geval. Ondanks het feit dat ik ook nog honorair consul van de staat Israël ben. In Nederland wil dat niet zeggen dat ik Israëliër ben. Nee. En ook dat ik niet met alles één ben hier. Nee. Noem eens wat waar u niet mee eens bent. Nou, luister, ik vind dat Israël het voortouw moet nemen in de vredesonderhandelingen. Ik denk dat Israël de meest intelligente partij is en dat ze dat zou moeten doen. Ja, hier Tel Aviv is een moderne stad, hè? Wordt zelfs wel eens klein New York genoemd en liberaal en de vrouwen zijn even vrij als de mannen, zou ik maar zeggen. In Jeruzalem is dat weer anders, dat is veel religieuzer. Ja, kijk, eigenlijk kent Israël 2 staten, de staat Israël en de staat Tel Aviv. Tel Aviv is een moderne wereldstad. Hier staat vrijheid boven alles. Religie heeft hier een ondergeschikte rol. En Jeruzalem, wat in feite de hoofdstad van Israël is toch meer gericht op de godsdiensten. Maar in Jeruzalem zie je ook behoorlijk wat echt orthodoxe Joden. Hè? Ja. En ja, als ik zo vrij mag zijn, dat zijn toch meer fanatiek religieuze, zoals je in de islam en zelfs ook in de gereformeerde kerk ook wel hebt. Nee, dat zie je verkeerd. Okay. Je kunt aan de kleding niet zien of dat fanaten zijn. Die zijn er. Maar 95% van deze mensen, wat we noemen Hasidische Joden, dat zijn geen fanaten. Die respecteren ook anderen. Ja, als je hier zo over straat loopt, heb je niet het gevoel dat het land in feite in een soort permanente staat van oorlog met de buurlanden verkeert. Nee, daar merk je helemaal niks van. Je ziet hier
geen materieel, militair materieel. Je ziet af en toe soldaten rondlopen, maar die zijn dan onderweg naar de kazerne of naar huis. Je ziet hier ook nauwelijks politie. Dat voel je hier niet. Mensen kunnen hier, ze kunnen naar Egypte reizen en ze kunnen naar Jordanië reizen, maar dat is toch beperkt. Het is niet zoals wij maar de grens over kunnen steken in heel Europa. Dit is een Eldorado voor mensen die van de beach houden, van winkeltjes en van lekker eten. En het heeft niks meer met religie te maken. Ik heb niet het gevoel dat ik hier rondloop dat ze Christus van het kruis afbidden, zou ik maar zeggen. Dat zou ik niet durven te zeggen. In ieder geval, ik krijg soms de indruk dat alles wat God verboden heeft hier gebeurt. Nu hebben we nog natuurlijk de problematiek met de Palestijnen en et cetera en de Arabische landen. Dat krijg je niet 1, 2, 3 opgelost. Hebt u enig idee wat het begin van een oplossing zou kunnen zijn? Maar ja, allerlei Amerikaanse presidenten et cetera is het ook niet gelukt. Maar... Ik denk niet dat ik die wetenschap in petto heb. Ik denk, en dat is wat Teddy Kollek, de vroegere burgemeester van Jeruzalem, die ook 2 keer in Maastricht is geweest, zei: je kunt alleen maar vrede maken door met je vijanden te praten. En zolang dat niet gebeurt, kan er dus nooit vrede komen. U als ondernemer, hebt u nou ook nog zaken hier in Israël of is dat alleen privébezoek? Nee, ik heb hier een cateringsbedrijf, vooral voor huwelijken. Ja. Wij doen ongeveer 50.000 maaltijden per jaar. Bent u alleen eigenaar of met meerdere mensen? Ik ben de enigste eigenaar. We hebben onze keukens in het noorden en we bestrijken vooral het gebied tussen Tel Aviv en Haifa, helemaal gespecialiseerd op koosjere bruiloften. En dan moet je je voorstellen, bij ons is een bruiloft misschien 20, 30 man. Hier is gemiddelde 350 personen. Ja. Ze nodigen de familie, de vrienden en bekenden uit. En hoe meer mensen, des te gelukkiger, zeggen ze, wordt het echtpaar. En bent u ook echt bezig met dat bedrijf? Of is de dagelijkse leiding, neem ik aan, eigenlijk in andere handen? Want vanuit Maastricht is het een beetje moeilijk. De dagelijkse leiding, mijn zus, mijn tweelingzus werkt daar. En ik heb een Israëlische general manager. En ik word gewoon dagelijks geïnformeerd. Maar ik ben er veel minder bij betrokken dan mijn bedrijven die ik in Maastricht en of Nederland heb. Ja. En die bedrijven in Nederland, u bent nog betrokken als exploitant bij Hotel Darlan. U was bezig met de verkoop van Hotel Apple Park, ja. Maar ik weet niet hoe ver dat het daarmee staat. Nou, we moeten nog naar de notaris gaan en daarvoor moet ik terug in Nederland zijn. Ja. Nee, maar daar las ik in de krant toch ook wat gedonder mee met financiering. Niet zozeer met de financiering, maar er is een persoon die dacht dat hij makelaars-fee van mij moest ontvangen. En die heeft toen een kort geding aangespannen. Ik durf niet te zeggen dat die man een oplichter is. Dat durf ik niet te zeggen, maar ik voel me wel opgelicht. Ja. Nu hebt u enerzijds het imago van een geslaagd en vermogend zakenman. En anderzijds zijn er ook mensen, ja wacht even, maar met die Wesley doe ik liever geen zaken. Kunt u zich daar ook iets bij voorstellen? Of hoe ziet u zichzelf in die sfeer? Ik doe niet met iedereen zaken. Dat zou een beetje moeilijk zijn. Luister aan wat andere mensen van mij denken, dat moeten zij weten.
Ik kan daar niet op anticiperen. Ik weet dat wel. Maar ik denk dat het meer jaloezie de métier is. Want meestal zijn dat mensen die ik helemaal nog nooit gesproken heb. Ik hoor dat ook. Ja, ja. En nou had u ook nog meegedaan aan de gemeenteraadsverkiezingen onlangs. En een paar jaar terug hebt u zelfs nog gesolliciteerd om burgemeester van Maastricht te worden. Ja. Voor dat burgemeesterschap werd u, kan ik me herinneren, niet uitgenodigd voor een sollicitatiegesprek. En bij de gemeenteraad kreeg u pakweg 100 stemmen. Ja. Maar ik kan me wel voorstellen dat dat toch een beetje een teleurstelling is. Dat als bekende Maastrichtenaar, een ondernemer, ja, dan krijg je 100 stemmen. Dus dat is van de buurlui en wat personeelsmensen. Ja, dat klopt. Dus is dat niet een deuk in het zelfvertrouwen? Nee. Luister, ik heb zoveel teleurstellingen in mijn leven gehad. En zoveel hoogtepunten. Ik heb geen tijd om daarover na te denken. Als u moet kiezen uiteindelijk tussen Tel Aviv en Maastricht, wat wordt het dan? Maastricht. Hoef ik niet over na te denken. Maastricht, dat is mijn thuis, dat is mijn home, dat is mijn grote liefde. Daar vereenzelvigde ik mij mee. Fantastische stad, fantastische mensen. Ook al ben ik daar niet gekozen in de raad. Ik heb meer bekenden en vrienden dan die 100 stemmen. Want ik denk juist die vrienden niet op me gestemd hebben omdat ze dachten, laat die vent alsjeblieft niet in de politiek gaan.